Hallo, mijn naam is Sofia Unger en ik wil vandaag mijn Zeuchnis vertellen. Ik ben in een christelijk heim opgewassen en ik wist allemaal van Jezus, maar ik kende niet persoonlijk. En ik dacht toen allemaal, mij fehlt dat nog niet aan. Ik dacht, dat wir allemaal voor oudere mensen en niet voor mij. Maar eins is als we bij een programma waren, wo du een redner weer, die vertelt ons van Jezus en dat we müssen aannemen, geraad worden. En ik zag dat dan aan, dat mij fehlt het werkelijk aan hem. En dan nemen we ons te beden, wat wil Jezus aannemen. En dan dacht ik einmal, dat alles weer van zijn, wenn ik Jezus aangenomen had, maar ik hoorde het. Aber dat wird nicht einmal leicht. Aber ein Bibelvers, was mir geholfen hat, ist in Proverbs 3, verse 5 and 6. It says, "Trust in the Lord with all thine heart and lean not on thine own understanding. In all thy ways that acknowledge him and shall not direct thy paths." Und dort halt mich an sein, wenn du schwere Tiden sind, dort Gott das einmal durch und kann einmal nicht dran en die wordt die terugwijzen. Dankzij. Hallo, mijn naam is Claudia Unger. En ik ben ook in christelijk heim opgewassen. Ik ben ook allemaal van Jezus verteld. Mijn dad reed allemaal van die. En dat is waar ik een deel van den geleerd heb, is van door mijn dad. Allemaal van den verteld. Maar een avond, waren de trek waar we dan gaan voor een tijd in Canada, weer zo'n prediger. En hij merkt het zo klar, wanneer we niet van Jezus aangenomen, wanneer we verloren zijn. En door den avond denk ik naar mijn zuster Stephanie, naar de stoel, en die beden met mij. En door neem ik Jezus aan. En het is niet leicht geweest, vandaan ik ben weer opgekomen van God. Maar ik had me frisch opgemerkt het laatste jaar en ik wil weer voor God leven. Ja, en vers wat ik allemaal zo geleerd heb is Psalms 89, verse 1 and 2. I will sing of the mercies of the Lord forever with my mouth, and I will make it known my faithfulness to make thy faithfulness to all generations, for I have said, mercy shall be built up forever, and my faithfulness shall be established in the very heavens. Dankzij. Ik ben Linda Friesen, Peter Friesen's daughter. Ik wil het mijn zeugnis met u meedelen. Toen weer in 2019, dan hoorden we oefenboodschappen bij de kerk van mijn keren. Dat schreef me zo aan, ik ken nog, dat ze stoppen wegen de borrami. Schließlich ging ik naar mijn ouders naar de stoel en vertel me aan, ze kunnen me helpen te verstaan. En ik nam Jezus aan. Ik kreeg een vrede en een grote vrede. Ik had zo getwijfeld, ik had door al dat veel dat zich even. Ik dank God even. En vers op mij zo weer verlaat, is veel God heeft de wereld zo geleefd, dat hij zijn aangeborenen zijn heeft. Dat alle door aan hem geloven niet verloren kunnen, maar het eeuwige leven gaan. Johannes 3, vers 16. Dankzij. Sehr gut. So, nur ein Zeugnis nochmal, wir anfangen mit einreicher Ofenversammlungen unterstellen, wenn Gott redet doch all uns aus. Und wir freuen uns total, wenn das so scheint zu sein, dass Gott durch sein Heiligen Geist ihr Leben engagiert hat. Und wenn der Schluck verdorben ist, das ist fein. Und wenn je kan sein, dass je in jene Familie dem Herrn, wer jene kann, dem Reich um Himmel wiesen, dass so viel wird. Und das, was mir das als anschied von jenen Zeugnis, dass ich war der Fuder sein,
dat mijn jongen nach wat je naar mij komen en zei, hey, wie is mijn moeder wacht om Himmel. En doordat dat je je geloven uitgesproken had, waar we je duipen van jou, zo Sofia, kom maar op, bij mij, kom maar met. Zeg ook, op de betekenis dat jullie van zijn wachtreis en dat die einzig en alleen op Jezus in het moest verlaten voor je leven, dat we die duiken van die van Oder, van Sehen und von Heiligen. Claudia, pásale. Sehr gut. Op de betekenis dat u die van zijn wachtadres hast en die alleen op Jezus zien het vergeving verlaat op je leven, dat we die in naam van Vader, van Sehen en van Heiligen. Goed. Op de betekenis dat u die van zijn wachtadres hast en alleen op Jezus verlaat voor je leven, dat we die in naam van Vader, van Sehen en van Heiligen. Goed, hier kan je nu gewoon 3 aantragen en we worden hier den tijd in Leipzig.